De wet duurzaam natuurbeheer in Suriname. Suriname is het meest beboste land ter wereld. Je kunt zeggen dat we wereldrecordhouder zijn. We hadden 93% bosbedekking, maar ook dit getal daalt. We hebben als land immers onvoldoende regels die zorgen dat onze natuur blijft bestaan. Ondertussen worden we dagelijks geconfronteerd met bedreigingen voor onze natuur en onze mensen die hiervan afhankelijk zijn. De wet duurzaam natuurbeheer kan dat veranderen. Maar wat houdt de wet duurzaam natuurbeheer precies in? En waarom is het zo belangrijk voor ons land, onze mensen en onze omgeving? Het belang van de wet duurzaam natuurbeheer. Suriname heeft unieke bossen en staat bekend als één van de drie koolstofnegatieve landen ter wereld. Daar mogen we trots op zijn. De wet duurzaam natuurbeheer is ontworpen om onze groene natuurlijke hulpbronnen te beschermen en duurzaam te beheren. Met deze wet wordt de zorg voor de natuur een taak van ons allemaal. Overheid, burgers, organisatie, bedrijfsleven, academici. Ook inheemse en tribale gemeenschappen krijgen eindelijk een erkende rol in bescherming. Voordelen voor het land, de mensen en het milieu. Waarom willen we groen blijven? Onze natuur is van onschatbare waarde. Vroeger al, nu ook en zeker in de toekomst. De natuur vormt de spil in ons klimaat, onze cultuur, ons eten, ons onderdak, onze spirituele, mentale en fysieke gezondheid, als ook in economische groei. De status van meest beboste land ter wereld behouden is een kwestie van keuzes durven maken. Kiezen voor groen betekent kiezen voor een duurzame toekomst. Om het opbouwen van duurzame industrieën mogelijk en aantrekkelijk te maken, is visie en beleid nodig. De wet duurzaam natuurbeheer opent deuren voor een gezonde, autonome toekomst voor Suriname. Immers, alleen op eigen kracht kunnen we onze groene bronnen benutten en beschermen. Natuurlijk zijn er ook andere belangen die spelen. Samen kunnen we beter een groene en duurzame toekomst voor Suriname creëren in ieders belang. En alleen samen zijn we luid en duidelijk. Dus laat uw stem horen en help ons om de boodschap te verspreiden. Keep Suriname green!